De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die tijd hield Jezus zijn leerlingen deze gelijkenis voor. Kan soms de ene blinde de andere leiden? Vallen dan niet beiden in een kuil? De leerling staat niet boven zijn meester, maar hij zal ten volle gevormd worden als hij is gelijk zijn meester. Waarom kijkt ge naar de splinter in het oog van uw broeder en waarom slaat ge geen acht op de balk in uw eigen oog? Hoe kunt ge tot uw broeder zeggen, broeder, laat mij de splinter uit uw oog halen, terwijl ge de balk in uw eigen oog niet opmerkt? Huichelaar. Haal eerst die balk uit uw eigen oog, dan zult ge scherp genoeg zien om de splinter te kunnen verwijderen die in het oog van uw broeder zit. Er bestaat geen goede boom die zieke vruchten voortbrengt en evenmin een zieke boom die goede vruchten voortbrengt. Een boom immers kent men aan zijn vruchten. Men plukt geen vijgen van dorens en men oogst geen druiven van een braamstruik. Een goed mens brengt het goede tevoorschijn uit de schat van goedheid in zijn hart. Maar een slechte brengt het slechte tevoorschijn uit de schat van zijn slechtheid. Want waar het hart van vol is, daar loopt de mond van over. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Wij hangen van woorden aan elkaar. De hele dag door worden we overspoeld door woorden. Radio, televisie, sociale media, internet. Onderweg knipperen overal borden, het zij met reclame, het zij om ons te waarschuwen voor alles wat er op de weg gebeurt. En werkelijk de hele dag door, ja zelfs 24 uur per dag, komt het nieuws tot ons. Words, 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 schreef Shakespeare ooit over de ijdelheid, over de drukdoenerij van de wereld. Wij christenen, wij zijn mensen van het woord, maar dan wel het woord met een hoofdletter, het woord Gods, tot ons gesproken in Jezus Christus. In hem spreekt God zich voor ons uit. En die Jezus nodigt ons om hem te volgen. Waarbij alle woorden van hem die hij tot ons gesproken heeft en die op schrift zijn gezet, zoals we het gelezen hebben in het evangelie, niet leeg zijn, maar een volheid willen hebben en een volheid willen krijgen in ons leven. Ze willen vervuld worden. Bij Jezus is het geen kletspartij of small talk. Bij hem is ieder woord leven. Het is nog liever leven zonder woorden bij hem dan woorden zonder leven. Jezus is er zich zeer goed van bewust dat zijn woorden, woorden die hij spreekt namens zijn Vader, geen andere lading en inhoud en strekking kunnen hebben dan de liefde en het leven van de Vader in de hemel. Zijn zending kan geen andere zijn dan ons bij God te brengen. God die liefde is. En bij hem, bij Jezus, zijn woorden en daden één. Zijn woorden komen uit zijn hart, uit de kern van zijn leven, uit zijn liefde voor ons. En willen ons bewegen tot wederliefde. Mag hij dat vragen, die werkelijk alles gegeven heeft om ons bij God te brengen?
Aan ons is het dat woord van Jezus, Jezus zelf, binnen te laten in ons bestaan. Hem te verwelkomen in ons hart. Om in de kracht van zijn geest hem vlees en bloed te laten zijn en steeds meer worden in ons en door ons in deze wereld. Waar het hart van vol is, daar loopt de mond van over. Bij alle woorden die de wereld ingeslingerd worden, 24 uur per dag, 7 dagen per week, mogen wij Gods woord laten klinken. En van Gods liefde en goedheid getuigen. En dat woord wil steeds opnieuw in en door ons vlees en bloed worden. Werkelijkheid worden in deze wereld. Laten we met vreugde en dankbaarheid dat woord van de Heer toelaten, het uitdragen met heel ons bestaan. Tot vrede, niet alleen van onszelf, maar ook van de wereld die we samen vormen.